Ik zie hier in Loma Plata bij Jakob Töws. Dankzij onkel Töws dat ik kon bij Juntenbeet komen. En ik mocht wel een beetje vertellen vragen van vroeger. Onkel Töws, hoe oud zijn je eigenlijk? Nou, ik word 96 om 2 maanden. Wow, dan zijn je ganz am Anfang hier, van hier al geweest. Ik weet eigenlijk al, zoals ik al erwähnt, ik weet het baby van de familie en ook het baby van de pionieren. En ik heb de andere genoten die ik dan wat hier gewandeld waar ik nu zat. Also, je bent nog in Canada aangekomen? In Canada, in Gerintel die ik geboren. En hoe we dan aankomen hier im Land, daar heeft je dan een lange stilstand met andere landerieën, wat dan eigenlijk im gang weer. En dan moesten we dan nu dan een jaar, wat dat alles op im gang weer wachten. Hoe oud was je dan? Ja, wo ik dan zo bij 10 maanden was. Oké, ganz klein. Nou, ganz klein, ja. En dan starf mijn moeder, die al die pandemie. Ja, en deze waterweisung, water en eten, alles dat we verleden een typisch, weil we gaan dan in gang. Ja. Daar starven veel, ja. Ja, vele starven aan die mijn moeder met. Oké. En die zijn dan ergens van de Loma Plata gekomen en daar kon ze die wat tentje van verre schooltijd? Ja. De plaats, het nutste wat ik nog van de auto zijn en veilig kon hier. Mijn ouders zeiden dan en lopen hem aan. Daar wie ik dan tussen 1 en 2 jaar. En die hadden het zeld opgestald. En dan een beetje groß, beter groß. En daar schofte die dan engstje af. En dan hadden we daar een stich opgestoken met dat type groß. En mij hadden ze op een stultje aangebonden, zo'n vingerstultje. En ze schoften daar en dan worden ze mij toch wel wat eten gegeven. En dan zei ik, kijk ik me eenmaal op en dan zei ik, ver mij een 5 meter ver mij am stich staat een grote tier. Dan wie je diesem kleinen dag nog smakelijk in dem stel. Wow, daar kon ze die nog tentje? Klar, ik zei hem nog am zijn. Wat wil dat dan? Dat weer, en ik word ook wel aan de vat je het kuken wat je eet en dan komt er nog een van een ja, vas. Dat tier, wat wil dat? Dat tier, wie een vas. Aha. Nou ja, dat weer een kleine herinnering. Dat zal dat. We kregen noodwind en dat zeld had een poel, dat wind had een poel uitgereden en dan top dat zeld. Ja, de herinnering die waren, ik leef met hem zo uitnemen. Ja, nou ja, dat is een beetje angst gehad. Ja, dat is een diepe herinnering. Also am Zelt abgewassen en dan gaf het ergens dan school? Ongerecht? Ja, dat is de school die hebben dan, als ik mijn eltern, dan mijn vader, die ongerecht met u zei, want allemaal wat hij dan een paar jaar ongerecht in de school was. Ik kon me nog graag herinneren hoe hij me dan dem ongerecht gaf. En später heeft hij dan andere leerders, dan weer hem daar te weinig schillen en dan moest hij hem nu daar vieren. Gevoerd worden en dat weer op een dag even. Also die pa was ook leraar? Ja. De ma was gestorven en had zich ergens bevrijd? Ja, dat krijg je, ja. En dat weer thuis even groß. En später moesten we te weinig schillen am dorp en dan moesten de tupjes allemaal dan een paar dorpen tupen en dan moest ons dorp dan om Nuberdorp vieren. En maar met een bagger? Ja, nog dan hadden we al een bagger, ja. En dan op een dag even. En dan weer die pa dan ook leren? Nee, dan weer een andere oud, ja. Okay. Ja, dan weer een andere, ja. Maar ergens zit u starft die pa dan ook? Ja, dat weer dan. Wat wist u dan? Da war ich 7 Jahre, als ze voeder dan starven. Der had die Schwester in Oosterwijk, dat is anscheinend eng miteinander. En dat wurde dan tidig morgens bij die staan los en dan kwamen we lot zu ons met Osten weer met Oosterwijk. En dan werd ik vroeg dan aan en dan
war da spaziert und dann war der krank. Wir haben ein paar Reisen gemerkt und dann eine Reise, die letzte Reise, wie er dann kriegt. Und dann, wie hier auf der Hand war ich all schwor, nein, dort. Und auf der Trick war ich dann, wie wir noch mal ein paar Kilometer weit, dann sagte er, das schafft nicht. Grüße wir, die Stock hat getan und ja, die Nierstaller hat die Trouble. En dan ging het er fout en weiter, dan wie het schwor en dan kropen we dan op en fuhren eng en dan leed zich heen am Bergstuhl en dat hij nog zwaarder en zo verzorgt hij dat dan te overleven bij thuis. Also du wirst met? Ja, ik en de streepmotor erzien ook. Okay. Wir lagen dann hier, oder sagt er hier auf dem Berg, dann hat ich ihm dann auch dort durchgelassen, das Sätte und das hat alle nicht, ja. Das konnten ja keine Tiere, wo er dann handhält. Dan starf hij met spulter op? Ja, nou, wie hij, niet te denken wat hij zei, we dokters en alles weer nog schijnen niet, en dan wie hij Westen, niet te denken wat hij zijn Westenwerken nog thuis geleerd, wat hij starven. Dan war Mutter allein met welke kinderen? Ja, wir dann auch alle Hüsse bei uns Futter, dann war ich wieder, nee, nicht alle, ja doch. Dann aus Futter, dann war ich wieder, ich gingen die anderen alle weggenommen door en ik bleef dan ook thuis. Okay, dat weer organisiert van type Waisenamt? Ja, dat ganz genau. Andere ja, ganz genau. Ja, die zachten steden en hadden voor mij. Hat die Pa nicht eine Wirtschaft, wie ein Bauer oder was? Ja, der wie ein Bauer, der hat eine Garde. Dat blijft dan nu bij de Stiefma? Ja, dat weer dan. En daar deed u met der Taub dan zo zit je dat te bearbeiten? Ja, dat is zo. En dan gingst du wieder aan de school, hoe lang hast du Schule gegangen? Ja, mij namen ze dan 5 jaar door, wij dan nog van 7 tot 12 jaar door, wij dan nog bij de streefmotor blijven. En dan zagen ze dat ging alles niet zo weer en dan nemen ze weer weg. Van 12 jaar? Ja. En dan wie ik 3 jaar bij de andere ouderen, vreemden. Ja. Dat gaan ze niet? Nee, dat weer... Ganz wildvreemde lied? Nou ja, dat weer ganz vreemde, ja. En hadden die ook kinderen? Nee, die hadden dan nog kinderen. Später dan kwam ook de familie verdelen en toen ging ik ook naar school. Dan was je 12? Ja, wat 15 wie ik door. 12 tot 15 ging je ook naar de school? Ja, daar sluit ik dan af. Oké. Ja. En dan kwam ik naar een andere stad. Hast du aber gut lang zur Schule gegangen? Nou ja, dat weer dan even zo mogelijk. 8 jaar oder wat? 9 jaar? Ja, dat weer dan even de tijd zo. Dat is, klasse geef je het dan niet. Je geeft je dan bloos een beetje. Weer de Bibel, de catechisme, en het testament en de Bibel. Want de Bibel is weer staan weer rijden. Ietsje leert, ja, dat weet je. Nou ja. Ja. En aan die tijd ging je ook veel te de church? Ja, te Jugendtijd, hoe weet dat? Ja, daar had ik een zeer schöne opname bij de eerste lieden. Dan hadden die, konden ze ook de familie verdelen en dan hadden ze eigenlijk niet meer de ruimte en de tijd en dan maalden ze dat bij mijn eigen stallen. Dan kreeg ik dochter in een andere stad en dan werd ik ook 3 jaar. Dat was een stad, die had een groot business. Die had veel in de andere met rietvoeren, met bij andere akkerlandrijdmelken uitroden, uithaken met de aardsenspoedem en zo. En dan stelde hij mij aan als chef om te arbeiden. Aha. En, du wirst al jugendlich aan, wirst een patron zijn. Wie ik niet irgendwer, dan bereid je dat dan al met in de andere. Nu had ik toch al van, dat is weet wat je nu verjunt is, en dat wordt je aanstellen wat je te doen aan. En wanneer je nemelijk hier worden, dan wordt we dat zo ons opmalen. Hij wordt aan malen, dan wordt hij verrekenen. Ja, dan. Hij heeft toch veel geleerd ook.
met dat veld. Du hast viel mit Indianer gearbeitet dann? Sehr viel. Wo krijgt het reinmaken, fletcher reinmaken? Ja. Voor andere lied? Ja, und wenn der Baumwolle ist per Plätze wir dann schickt er mir mit 24 Arbeiter dann auf der fremde Fläche und er hat Salz geworden. Ja, dann sagt Aber an der Weg ein Jahr kom je met je Jugendtaub. ja, das wird dann eigentlich noch die kleinste Jugend, dann wie ich na ja, das jäfje hier und da jäfje dann spazieren und das Jahr dann wir die 3 Jahre wir haben das scheinbar alles bei 3. Ah ja. Und dann wir diese Zeit arm dann hat er ein anderes Programm. Normal auf, dat hij wordt mij nu wel entlaten. Dan sagte ze dan een Frische steht, wie dann einmal krijgt 3 Jahre. En da had ik niet zo ervaarlijk, dat weer een lied wat kinderloos waren. En da was ik dan 18, als ik dan wat doorkwam. En die verlangde, ik moest vragen, ik spazieren wanken wil. En, Met 18 jaar nog? Ja, en dan... Aha. Nou ja, Ah, ja. ik verzocht je alles te leren wat goed weer. En ik weet dan een bal zoveel ertrokken dat ik dacht dat ik prüfen moest als dat een zin had of niet. En ik had man dat veel geleerd met körperliche Bewegungen. En Wat deed ze dan door arbeiden? Oder wo ja, dan? die had een zogerie. Ah, Dus, okay. En die helpen die ook niet irgendwo am Jässelchen ein bisschen wieder? Ja, pünktlich zur Kirche gehen, dass wir 300 Meter auf der Kirche. Und dort ich pünktlich, aber wenn ich dann spazieren gehen will, dann muss ich fragen. Und dann, wenn ich noch Nobedarf will, dann muss ich fragen, die Kirchbank, noch ein Piet fragen, zu reden. Und dann noch Mittag bleiben, und wenn ich nach dem Oben bleiben soll, muss ich dann noch extra erwähnen. Aha. Habe ich einen Sender habe ich dann gefragt und fuhr dann rein dann zu der Kirche und dann extra erwähnt und Mittag dann auch noch bleiben durch. Ja, nicht extra erwähnt am Abend. Dann die Wege wollen wir so und weiß nicht wann wir 10 Kilometer war dann der Nummer da wir. Dann hatte ich gebaut, ich bleib zum Ohren, dann war bald tätig, einen Weg al Töws. Dann hatte ich Montag Gröbentrouble. Ah ja. Ja, und dann, ich hatte nicht gefragt und das soll nicht mehr passieren. Gut, na ja, ich sehe auch nichts. Ich habe mich bei so verschuldigt. Naja, dann will er mich durchstrufen. Das misslung am Seier. Und ich hält dann bloß der Hund fair, wo wir übergehen da. Ja, und dann wird dann was anderes an und dann dreht er an und gehen hinein und seine Frühmalde. Hij wurde dann mijn eigen stallen dort malde wohnen. Ich sei ja verschuldigt. Na ja, und dann kamen die dann Taupen, dann war das dort dann geregelt. Und mein Name so an dem Tag noch war ich. Und man sieht da dann alle Tröstallen. Dann treffe ich auch mal ein Jahr wie der nächste, dann wie ich dann meinen Jahren was dann so. Fängt das dann wieder an. Und wo dann gingst du irgendwo privat, dann bist du allein? Ja. Hast du eine Wirtschaft gekauft? Oder? Nee, ich habe mit meinem Bruder seine gepacht. Und dort, als er dort an Arbeit kam, mein Bruder wie auf der Station sich vermeid. Und das sagt mir sehr gut, wenn ich doch wieder drüben habe. Dann kam der Chef mich besiegen und dann frug ich ihm diese Frau. Of hij mij niet wat arbeiden hebben, wat voor een arbeid ik geleid. Mijn broer weer op een hoofd arbeiden. En ik moet dan terecht willen. Maar ja, daar moet ik arbeid vergaan. Dan wordt het dan, wie dan,
de jaren op de station. Ah ja, okay. Ja, dat. Und wo kannst du dich noch denken, als du die beziert hast? Ja, dat hadden we eerst nemen, maar dat gaat je nog ten einde vlechten. Mijn, wat ik nu zo denk, dat mijn bekeren dat we eigenlijk als voeder starven. Okay. Ja, dat is met 7 jaar. Ja, daar had je mee eigenlijk, ik had in die Bibel en die Bibelgeschicht zoveel geleerd en behouden. Hoe Maria en Martha Lazarus starf. Dat komt je Jezus en wacht hem op. Ja. En dat had ik behouden. Jezus kon zo goed dat je opwachten. Dan heb je ons ook lief. Dan word je mijn pa ook opwachten. Wirst du da nicht enttäuscht? Sehr enttäuscht wie ich. Und dann, den Vater hatte sie begraben. Wir wohnten da in Pflicht, 150 Meter nicht wieder gewesen, mit über 100 Meter übergegangen, so wie an der Schule. Und da bin ich am Schulhof wieder Kirche. Da habe ich Vater begraben. Dann, ich konnte mich nicht trennen vom Vater. Und dann gehe ich vom Hof. Ich hatte hier, wenn in der Bede dann die dort wunderbar, dann hier an dieses Wunder. Dann, ich lebe mir auf Kneis und dann bete ich über so ein paar Abwachen. Ich bang mich, ich konnte nicht, ohne denken nicht, dann horchte ich all und dann rupte ich an und klappte auf dem Grofen ab. Har ich noch stehen, dann gedacht, dass meine Stiefmutter raubt mich. Die sagt mir, der raubt mich nochmal. Na ja, dann wusste ich ja ganz kreativ, ich was sei ja verschuldet. Na ja, und ich hatte noch einmal wirklich nichts. Na, ich dachte, ich würde schwenden, mich malen in ein Haus gehen, wo ich aber noch einmal gehen. So, dass ich das 2 oder 3 Mal. En Emma had echt trouble, mijn stiefmoeder. Die wil me dan niet, die wil me thuis houden. Nou ja, en daar, wat ik nu zo denk, van daar wieder wie met Emma die zag klaar, dat we, had ik Emma gewassen half klaar, en Worte even weer dat versucht ik te mijden. Goed. En irgendwann hast du dann noch Toffellotte? Ja, dann wäre ich. Lella? Ja, da wäre ich all 21. Als ich dann ab Laguna schaffte ich dann auf der Station und dann kam ich zurück und dann fand ich dann auch ganz passte Märchen, was wir dann endlich in der Darpa wieder bewegen. Okay. Na ja, dann jetzt das Leben dann. Wo fängst du das? Beim Banschen? War dann je Bansch die Zeit? Ja, wir hadden dann sogar. Als Jugend kon je veel touw? Ja, ich durfte einmal im Monat von der Station frei haben. Okay. Dat wir dann über 100 Kilometer mit dem Müller terrein. Met Müller? Ja, und dat wir de sichere Reise. Und die war jeder an het antwoord op een Weg weer, ook sogar. En de Darpa waren ze dan irgendwo een beetje te dichtbij komen, dan werd een beetje rumgemerkt. En, nou ja, dat was interessant geweest. Ja, en dan hadden we. En dan een toffe weer. Ja, en dan als we dan wieder dan met de arbeid weer, dan. Dat weer krijgt, als ik dan nog betaald weer. Dan mal ik me aan de toffel gerecht. En dat schaft ook mijn vrienden weer ook daarbij. En wie we dan poorden met wat we aan zijn kunnen uithelpen. Ja, fijn weer dat. Ja, en mijn cousin die weer behulpelijk. Dat maakt me een grote help. En dan maakt we dat, sluit we dat af. Kreeg je dan ook een tof cursus een beetje? Moest je wat leren? Nou, dat we dan de muid, we moesten dan die stunden, we nog de kurtjes onderricht hebben, die moesten we uitwendig leren. Aha. Ja, de uitwendig, en dan was de eerste half was dan aan een nacht afgezegd.
Die Täuflinge hadden dan alle in Römen. Dan ging dat, wanneer het nu 2 weer oder 20 weer, dan durfde Madonna vrouwen antwoorden. Aber hat het überlebt en als het dan bij de Taufen gerecht weer, dan wie dat eens voor, aber ja, dat nemen we dat aan. En Ergens waren befriedigend dan? ja, als we dan de Taufen gerecht derg weer, dan ik zie me niet kan zeggen, weer dat wel jaren, weer dan het andere jaar. Dan bevrieden we ons. Dan had ik dat al sowieso ver het jaar al klaar. Waar we dit is derg weer, dan worden we voorts overziedelen naar de Saastig en de Opjanerstation. Want we hadden me door vermijd. Ah, een andere? Ja, op een andere stad, op Rio Verde. Ja, en dan, als we het haast hadden, dat we voor mijn smaak een beetje zeer zwaar. We hadden dan het haast in Deljen oond, pakken we dan naar Töws en dan verleidt ze ihre Eltern. Dan voeren we danach naar Nobberdorp. En daar blijven we dan nacht en dan 's morgens rijden we dan met Pietenbouwen. Über 100 kilometer naar de station. Hoe weet dat dan bij de tjaastree van de twee ouderen wat met? Je voelt dat ergens wel een Pieter daar wat? Ja, ze kreeg een kou met een kalf. Aha. Ja, en dan kreeg ze nog schop, een dash, een steiler. Dat nam je dan ook al voets met? Nee, dat leidt we dan naar Stoen en dan op de nächste reis. Dan heb je daar op het station lang gewoond? Ja, daar woonden we 3 jaar en dan siedeln we terug naar de wirtschaft. Ja, en de wirtschaft dat we een buur zijn we voor mij. Weet het niet? Wie nust weet ze. Blijf maar met vijf? Ja, klar, ja. Wie is het zo? We zijn hier het allerhand rijmes en laderarbeid en zo. Deed u dat daar op de station? Ja, daar heb ik wat gezameld en später dat andere. Nu wil wie anders later wil wie dat weg. We hebben veel dummer beschäftigt, ja. Ook met nu, vandaag de dag nog? Ja, dit wat het hier hangt is alle mijn arbeid. Oké. Zo, je kreeg dan bald ook familie, Tjenja, of ja, dat is een stukje langer, maar ja, die hebben Gott ons werkelijk gezegd. We hebben maar 1,5 dat jongens. Aha. Dat zijn dan 7 steden. Nou ja. Ja, dan nog 5 steden. 5 meisjes? Ja, we hadden een Duitse. Oh, ja. En die kreeg je dan alle dash? Ja, godzijdank, we niemals een eilijk man kennen gestorven en alle gezond. En ik had sowieso, ik had meer dan 100 hectare land, met dan heel al gemaakt. En ergens wel aan de gemeente met je arbeid? Ja, ik heb gezangleider gehad in het Westenjaren. Ah, dat je hier in zingen? Ik deed van de stem al zo'n beetje ouder gezeten. Ja, ik heb lang die gezang ook geholpen. Zie, goed, sehr schön. Ich freue mich, dass du noch so gut hast. Was du vielleicht an der Tauchjagd noch ein bisschen noch was extra sagen, erwähnen. Ich rede dir also von Dankbarkeit. Na, ich würde nicht viel mitgeben, aber ich habe mit vielen spaziert und über getäuscht. Das wird hier erwähnt, dass die Frau alt wurde. Alt wird jemand überhaupt nicht, wenn man sich lehrt, sich zu dort schicken, was in der ersten kann und bejahend. En dat op een ogenblik aufrechnen besonders. De Bibel sagt ja, de zon onjuist, aber ich had nicht immer Hand gekriegt. Aber diese Einstellung zu dort frei, was in der ersten kann, da wird man überhaupt nicht alt. Und er wird älter, aber nicht alt. Und das würde ich Ihnen mitgeben. Am heute nicht alt. Das krijgt ja, so ist es.
das, was ich Ihnen auch mitteilen würde, und ich habe aus diesem Gedanken habe ich viel gelernt. Mhm. Gut. Vielen Dank, Onkel Töws, für Ihre Zeit und mag Gott Ihnen wieder segnen. Vielen Dank und Ihnen auch alle sehen. Dankeschön.